welkom weer bij het programma In de Stad. Leuk dat u nog steeds afgestemd bent op AT5. Vandaag ga ik op pad met zangeres Sita. Nou, wie kent haar niet? Je draait al heel wat jaartjes mee hè, in deze vaderlandse showbusiness. Wat gaan we vandaag precies doen? Wij gaan vandaag samen met de Opus breien voor kittens. Okay. Ja, voor zwerfkatjes. En ik heb er heel veel zin in. Het is heel lang geleden dat ik heb gebreien. Hoe zeg je dat eigenlijk, hè? Dat weet ik ook eigenlijk niet. Nee. Dus ik ben heel benieuwd. Ja. Doe je ook mee? Nou, ik ben niet zo goed in breien. Nou, we gaan het leren. Oké, wat kan jij een beetje breien? Nou ja, heel vroeger heb ik dat dus wel gedaan. Ja. Maar al heel lang niet meer. Maar het is wel hip volgens mij, breien. Ja. Dus het lijkt me leuk om een soort van sjaal te maken. Maar volgens mij doe je er ook wel heel lang over. Ja. Dus, maar ik ben heel benieuwd. En voor het goede doel, voor de dierenbescherming, voor de kleine katjes. Ja. Want hier, dit is de taart van mijn tante en hier gaat er gebreid worden. Hier gaan we breien, ja. Gezellig. Nou, we gaan naar binnen. Okay. En misschien ook nog wat taart eten, dat is ook nog een lekkere bijkomstigheid. Ja. Goedemorgen allemaal. Hebben jullie er al zin in het breien? Ja. Het is bijna af. Oké. Oh, je mag alleen maar komen als je ook een liedje zingt, ja. Jij wil hier zitten. Nou, ga maar eventjes, kom maar eventjes zo, ik kan er wel eventjes bij. Want dames, wat? Gezellig. Waar is het allemaal om te doen? Kunt u mij dat ook even uitleggen? Sorry, maar even niet. Ze is druk aan het breien. Dit is voor de dierenbescherming, ja. Wij helpen dus, wij gaan breien voor de dierenbescherming. En dat is het doel. Ja, en wat gaan jullie precies breien? Wij gaan poesjes breien. En dat wordt dan verkocht voor de dierenbescherming. Ja, en in allerlei verschillende kleurtjes. Dit is er één, hè, ziet? Dit is er één. Ja, en het gaat om de zwerfkatjes, hè? Want er komen steeds meer zwerfkatjes. Ja, ja. En dat geeft helemaal niks, dat zeg ik dat eventjes. Ja. Dus we proberen aandacht te krijgen voor de zwerfkatjes, want het aantal groeit. En dat is niet goed, want uiteindelijk worden die verwaarloosd en hangen die maar een beetje op straat. En er komen ziektes en bacteriën bij, dus dat is helemaal niet... Goed. Uiteindelijk waar u nu mee bezig bent, dat wordt uiteindelijk dit. Het wordt zo'n nitten. Waar ik nu mee bezig ben is het lijfje. Dus dat is dit. Dan brei je apart een koppetje en apart een staartje. Je vult hem, zet hem in elkaar en geeft hem een beetje karakter door iets met oogjes en snorhaartjes te doen ofzo. Uiteindelijk gaan deze verkocht worden. Hoe kunnen mensen uiteindelijk zo'n klein katje kopen? Die kunnen bij de dierenbescherming terecht. En die werven daar fondsen mee. En hoe ze dat precies doen, dat kan misschien iemand... Nou, ik kan inderdaad ook even naar iemand van de dierenbescherming toe. Die staat gewoon gelukkig achter me. Ik heb altijd een vrouw achter me gehad in mijn leven. En nu heb ik er weer een. Dag, welkom in het programma bij AT5. Kan jij mij uitleggen wat er uiteindelijk gebeurt met de opbrengst van deze katjes en hoe mensen uiteindelijk aan zo'n katje kunnen komen? Nou, we roepen Amsterdammers op om zoveel mogelijk knittens te breien, hè? Dus van die kleine gebreide katjes. Daar gaan we eerst een aantal campagnes mee voeren, juist om mensen bewust te laten worden van het zwerf- en kittenprobleem in Amsterdam. Hoe groot is dat probleem? Het gaat in Amsterdam over zeker bijna 1000 dieren per jaar. Ja. En landelijk zijn dat er nog veel meer, hè? Maar we zijn dus hier in Amsterdam zijn we dus ook met de knittencampagne bezig. De katjes die zullen uiteindelijk verzameld worden op ons kantoor, op de Hendrikje Stoffelstraat nummer 57. Prachtige straat, hè? Prachtige straat, een heel nieuwe straat. Ja. En dan zullen ze uiteindelijk, dus ze worden eerst bij ons verzameld en dan worden ze verkocht. En het precieze verkoopadres is nog niet bekend, maar dat zullen we bekendmaken via de website. Ja. Ja. En uiteindelijk als iedereen denkt van, goh, ik wil zo'n klein katje breien. Ik zie allemaal dezelfde formaatjes. Ja. Maar... Mensen kunnen kijken op de site www.knitten.nl. En daar staat het patroon en nog veel meer andere... Ja, wat zo'n patroon? Hoe ziet zo'n patroon eruit? Ik zal het eventjes pakken, Geeseke. Kan je het even aangeven? Ja, eventjes... Kijk. Dit is dus, dan is dus patronen die je dus uit kunt printen. Kun je ze ook vinden op de website www.knitten.nl.
En hier kun je het dus vinden en precies zien hoe je een knittend moet maken. Ja. Hoeveel katjes heeft u al gemaakt? In Amsterdam hebben we nu inmiddels 200 knittens binnen. En het moet er nog veel meer worden, hè? Duizenden liefst. Ja, bijna weer. U bent ook lekker bezig. Ja. Ja. Want, gaat dit ook uiteindelijk weer een katje worden? Wordt het zo'n groot? Nee, ik heb zo deze heb ik al af. Oh, die is van u? Die is al af en deze is ook al af. Die is ook van mij. Ja, want hier staat dan op Tina en Sally. Ja, maar op een gegeven moment krijgen ze namen. Maar als mensen een katje willen kopen, dan kunnen ze zeggen, nou ik wil graag Tina of Sally of daar... Hoe komt hij eigenlijk aan Tina of Sally? Zomaar bedacht. Ja. Met wie heb ik het genoeg? Hoe heet u? Joke Keizer. En ik werk bij de dierenbescherming als vrijwilliger op kantoor. Okay. Dus ik ben niet van Opo, maar van de dierenbescherming. Ja. En heeft u dit zelf ook gebruikt of niet? Dat niet, nee. Kan u dat ook? Een heel vers? Nou, ik kan wel. Ik heb sokken gebreid. Ja. En babysokjes en wanten. Nou ja, en nu ben ik aan de knittens. Ja, ja, ja. Want hoe lang duurt dat uiteindelijk als zo'n klein katje? Hoe lang doet u hierover? Nou, ik heb het nog niet precies getimed, maar ik denk alles bij elkaar 2 uur. En dan moet je het nog in elkaar zetten, hè? Ja, ja. En wat moet dit dan uiteindelijk per katje opbrengen? Nou, dat weet Eva ook van de dierenbescherming. Ik weet eigenlijk niet of het dan net gezegd is, maar ik heb zoveel dames gesproken. Ik wil niet zeggen wat precies... Eva, kom er heel even bij. Wat moet zo'n katje ook weer opbrengen als mensen hier dan 5 euro of deel? Uiteindelijk 5,95. Okay, okay. Ja. Dus voor het goede doel is het heel belangrijk dat, dat mensen dus het katje kopen, de knitten. Ja. Want de zwerfkatten hebben het hard nodig. Nou, ik vind het lastig hoor. Ja? Ja joh, ik vind het echt lastig. Er zitten allerlei haken en ogen aan, hè? Nou, dat zeg je goed. Ja. Ik zal het laten zien. Insteken. Doorhalen. Omslaan. Insteken, omslaan. Ja, insteken, ja. Doorhalen. Doorhalen. Afhalen. Zo. Goed. Dus, steken. Gaat dit nou ook zo'n klein katje worden, Siet? Ja, dat is wel de bedoeling. Dat zal je nog niet... Ik kan eigenlijk niet afleiden, want als ik weer ga praten, dan raak je de draad kwijt. Nou, ja. Ik vond het vooral heel lastig om een beginnetje te maken. Dat begreep ik echt niet, hoe dat dan met die... Ja. Maar nu, insteken, omslaan, doorhalen, af laten glijden. Dat is wel iets wat er wel ingeprent is. Ja. Maar dat breien is helemaal in, hè, nu tegenwoordig. Ja, ik zie ook wel eens mannen die breien. Ja, joh. Jij moet het eigenlijk ook... Kijk, pak mijn... Nee, toch niet? Nee, dit is... Nou ja, ik vind het hartstikke leuk. Ja. Het staartje heb je al bijna af. Ja, ik weet niet, waar begint het eigenlijk mee? Ik ga nog heel eventjes naar de dame van de dierenbescherming. Als uiteindelijk dat bedrag, hè, als dat dan uiteindelijk bij elkaar is, wat gaat er dan daadwerkelijk met het geld gebeuren wat opgebracht wordt? Okay. Het geld besteden we aan het bekostigen van allerlei zaken die komen kijken bij pleeggezinnen voor kittens. Okay. En sterilisatie-castratieprojecten gaan we daarvan bekostigen. Dus alles om het beter te maken voor kittens en zwerfkatten in Amsterdam. Ja. En op waar mikken jullie op hoeveel geld? Nou, dat kan ik zo echt niet zeggen. Alles is welkom. Het allerbelangrijkste is dat we gewoon zo ontzettend veel, zoveel mogelijk knittens bij elkaar krijgen. Dus Amsterdammers, brei alsjeblieft zoveel mogelijk katjes, knittens en kom ze brengen naar ons kantoor. Ik dank u wel weer voor het kijken. Deze dames zijn nog heel erg lekker lang bezig met hun mooie katjes. Als u denkt, god, dat wil ik ook. Zorg inderdaad dat ook zo'n katje bij de dierenbescherming komt. Ja. Allemaal voor het goede doel. Dit was weer een aflevering van In de Stad. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Reizen!